maar we gaan even bellen. Vier mannen in een sexy overal. Dan denk je uiteraard meteen aan 4G Vergaas. Ik heb Guido aan de lijn. Guido, jongen, goedemiddag. Hey, Silas, jong. Hoe is het, jongen? Goed, hè, goed. Ja. Niet van het zonnetje, nou. Ja, ben jij aan het werk of zit jij te genieten van de zon vandaag? Nee, ik ben helaas aan het werk, maar ja, goed, af en toe eens even naar buiten, gaat naar de vrouw kijken, dat is Ja, dat dacht ik al, Guido, dat dacht ik al. Hey, een van de jongens van 4G Vergaas ben jij natuurlijk. Klopt. We hebben nog, even denken, Luc, Dennis en Enrico. Ja, en niet te vergeten is de vaste geluidsman, Rick. Ja. Dat is natuurlijk de man waar ik laatst van vroeg van... Hey, ik zie in één keer een vijfde persoon. Maar dat is de vaste geluidsman natuurlijk. Ja, de kleine goede man achter op de schermen, zeggen we altijd. En die gaat overal mee naartoe waar jullie ook komen. Juist. Heel goed. Hey, er staan spannende dagen voor de deur. Ja hoor, ik kan het wel zeggen. Het gaat gebeuren. Ja. Vertel. Nou, gisteren hebben we de laatste vergadering gehad. Ja. Volgende week zaterdag hier, in de cafézaal het Kulke. Dan vieren we de geboorte van het eerste cd, wie we het gekscherend zeggen. En dat wordt een hele leuke avond, althans ze beloven te horen. We hebben een leuk programma. Vertel eens, wat staat er op het programma? Nou, we hebben Schinthaler, Saskia Teuniskump, Ja. is een badje voor een Schulke. Ja. Enrico, Sascha Savelberg, meester Martijn. En we hebben nog een hele chique mystery guest. Oh? Ja, dat is een dame die is in de finale van Popstars gekomen. Oh? Ja, en die, goed. Die komt. Een dame die een finale van Pops was. En in welk seizoen? Wil je dat zeggen? Of, Ja, dat zal ik nog maar niet zeggen. Hè. Dat is dadelijk geen mystery meer. Ah, oké, nee, ja, dat is ook wel weer zo. Het is niet voor niets een mystery guest. Hey, het was niet komend weekend, zei je, hè? Nee, het is volgende weekend. Volgende week zaterdag. Oké, volgende week zaterdag pas. Dus niet dat je dadelijk... Ja, god, je mag natuurlijk ook aanstaande zaterdag al naar het Kulke gaan. Zo is dat. Maar dan staan jullie er niet in ieder geval. Nee, volgende week dus. Misschien komen ze dus wel tegen, want we zijn natuurlijk geregeld al te vinden, maar... Oké, dus een beetje... zitten we daar aan de buffet. Is dat jullie stamkroeg? Ja, dat mag ik wel zeggen. Oké. Hey, en jullie hebben het leuk aangepakt de afgelopen weken, maanden moet ik eigenlijk zeggen. Want jullie hebben dan nu de presentatie van het album. Maar jullie hebben eigenlijk heel veel, singeltjes al de deur uitgegooid. Van jongens, proef eens even aan al die liedjes van ons. Ja, klopt. Want vaak zie je dat er eerst een album komt. En dan komen al die liedjes in één keer. Jullie denken, we pakken het stap voor stap aan. Ja. Eerst even al die liedjes verspreiden, om beurten, om de zoveel weken. En nu gebundeld. Ja, precies. Hartstikke leuk. Ik denk net bij mijn eigen van welk plaatje zal ik eens even gaan draaien. Voor de mensen die toch denken van 4G Vergaas. Ik ken ze eigenlijk nog niet echt. Wat voor muziek maken ze? Ik zat te denken, wat kan ik nou het beste draaien? Maar ja, het zonnetje schijnt. Iedereen heeft natuurlijk de zomer in de kop, de vakantiekriebels. Ja, dan is er maar één plaatje die kan draaien, Guido. Tijd voor vakantie, hè, jong. Precies, het is echt tijd voor vakantie. Alhoewel ik er net 3 weken uit ben geweest, of 2 weken. Maar met dit zonnetje heb je daar toch wel zin in. Zo is dat. Dat dacht ik. Hey jongen, heel veel succes. Volgende week zaterdag gratis entree, Café het Kulke, 4G Vergaas. Het wordt een feestje. Sowieso. Oké, jongen, hey, succes en hou me op de hoogte. Dank je, kerel. Doe dat. Groetjes. Hoi. Guido was dat, 4G Vergaas. En inderdaad, het is tijd voor vakantie. Ja, en niet de zon zien. Regen, kater. Gevoel van de zomer.